hoping to keep the sun from his eyes. East from the city, down to the cave, in search of a master, in search of a slave. 3 hours from London, Giacomo is free. Taking his woes down to the sea. In search of a lifetime to tell when he's home. Search of a story it's never been known. Three hours from speaking, everyone's flown, not wanting to be seen on their own. 3 hours is needed to leave from the mall. 3 hours to wander. 3 hours. Three hours from Sunday, not looking to keep the sun from his eyes. East from the city, down to the cave. Search of a master, search of a slave.
Utrecht iets vertellen over het werk van Linde Mol. Daarna, zelfs tijdens, is het mogelijk om moeilijke vragen te stellen. Zij is bereid. Amen. Mag ook. Maar in ieder geval is het leuk dat ze iets wil vertellen. Elke week, elke maand hebben we een tentoonstelling. En de ene keer vraag je af, wat is dit en waar gaat het over? En dan is het altijd leuk dat iemand uit haar standpunt in dit geval, een paar maanden geleden hadden we natuurlijk Joost Zwageman die het uit zijn standpunt deed, toch iets te zeggen over het werk, zodat het ook voor u allen misschien op een andere manier en misschien op een betere manier gaat leven. Dus ik geef graag het woord aan Linda. Oh nee, voor zijn daar staat. Dat werk zien. Nou, met deze aankondiging, iedereen staat er zo bij, alsof ik denk, nou, we gaan erbij zitten. Moeten we vooral niet doen, want ik ga het heel kort houden. Het wordt helemaal geen college, want ik dacht, niemand staat te wachten op een college van mij als daar heerlijke hapjes en wijn zijn. En ik ga ook niet het cliché nu vertellen dat ik het kort ga houden om daarna een half uur lang over allerlei stoppaardjes te praten. Maar ik wil toch heel graag heel kort iets zeggen. Toen ik ben natuurlijk heel erg vereerd, dankjewel voor de uitnodiging om hier iets te zeggen. En dat wilde ik heel graag om verschillende redenen. En los van de volgorde van belangrijkheid, maar het eerste waar ik aan denk is natuurlijk door de galerie. Die ik al heel lang volg en waarvan ik vind dat het programma ontzettend eigen is. En heel bijzonder en heel gevarieerd. En dat het meest, wat al die dingen met elkaar bindt. En al die verschillende kunstwerken en objecten en alles wat hier, projecten die hier getoond zijn. Wat het bindt is dat het toch eigenlijk altijd van een kwaliteit is die ik bewonder. Nou heet de galerie wel Ron Art tegenwoordig, maar wij weten natuurlijk allemaal al lang dat het een familiebedrijf is. Dus het bedrijf, dankjewel. En daarnaast, als tweede, maar zeker zo niet bedoeld, wilde ik dit heel graag doen omdat ik het werk van Lin heel erg geweldig vind. En ik bewonder haar om verschillende dingen. Ik zal soms naar u kijken, maar soms ook niet. Dan denk je het heel direct misschien, omdat ik ga iets over jouw werk vertellen. En dat ligt natuurlijk altijd ontzettend dichtbij bij de kunstenaar. Maar ik bewonder haar zeer vanwege de rijkdom van haar oeuvre en de kwaliteit daarvan. Want Lin, u kent haar, daar zit ze natuurlijk. U kunt er niet alles zien wat zij in haar oeuvre doet, want zij tekent, zij maakt collages zoals u hier kunt zien. Zij maakt foto's, ook grote foto's zoals daar. Zij maakt objecten. Maar wat u hier niet kan zien is dat ze ook op heel professioneel niveau prachtige films maakt. En als zij tekent, filmt, fotografeert of met bolletjes bol werkt of speksteen bewerkt, dan eigenlijk kun je zeggen dat in alles wat zij ons laat zien, alles verraadt, vind ik, een enorme zorgvuldigheid van observeren. En een enorme, het klinkt een beetje dramatisch, maar een enorme sensibiliteit zou ik geloof ik willen zeggen. En een beheersing van een techniek, niet alleen wat zij maakt en hoe zij kijkt en hoe zij observeert, maar ook hoe zij de dingen uitvoert. Als u kijkt naar tekeningen hier of dit wat van steen is de techniek en de uitvoering, de kwaliteit daarvan eigenlijk ook heel erg bijzonder. Je ziet niet vaak dat iemand zo tekent, maar ook zo in steen kan werken. Het is niet alleen dat, het is niet alleen de uitwerking, maar Lin vertelt in haar werk ook verhalen. En ik zal ook iets over de werken achter mij zeggen en straks misschien heel kort iets over de foto's. Maar wie heel goed kijkt, als je kijkt naar deze reeksen in 3 kleuren, tekeningen en collage, dan ziet u dat ook, misschien ook wel dat het een verhaal is. Dat er iets is wat zij met elkaar te maken hebben en dat het een verhaal is dat van werk tot werk ook groeit. Haar collages gaan, heeft ze mij verteld,
eigenlijk over, het is een heel groot verhaal, wat op een heel klein vlak zich misschien afspeelt. Maar Lynn had het over een oersoep waarin het leven ontstaat. Hè? Waarin zij tekent eencelligen en ze tekent bacteriën, kwallen, koralen. Volgens Lynn zelf vooral als een excuus om heel lang naar iets te kijken dat zo mooi is. Maar wij als toeschouwers weten eigenlijk wel beter. Want wij kijken door de ogen van Lynn naar, kun je zeggen, en ik bedoel het wel met de dramatiek zoals ik het heb geformuleerd. Wij kijken daar naar, door haar ogen naar het mysterie van het leven. De serie gaat namelijk, zegt ze, is geïnspireerd op de geschiedenis van het ontstaan van de planeet. Die oersoep waarin, ik zeg het vast niet helemaal goed, maar waarin uit kalkkoralen zijn ontstaan en uiteindelijk kun je zeggen van onze ruggengraat. En kijk toch goed in deze tentoonstelling. Tot de bergen en de landschappen in wezen hetzelfde materiaal. Nou kan zij wel zeggen dat van de geschiedenis van het ontstaan van de planeet, zegt Lynn, daar gaat dit over. Maar de vraag is alleen, hoe is het mogelijk dat iemand zoiets op zo'n manier kan uitdrukken? Hoe kan iemand het ontstaan van het leven op een vel papier op zo'n manier laten zien? En ik ga u een heel klein stukje laten zien, een klein stukje verhalen van de truc. Kijk, deze. Dit zijn 2 Bic pennen. En niet zomaar Bic pennen, dit is Bic Crystal Fine. Als u wilt mag u hem van dichtbij bekijken. Crystal Fine. Nou, de strekking van mijn verhaal blijft natuurlijk helemaal niet bij die pen van Bic. De drifter of de beelder, zoals deze series heten, zijn voor een groot deel met deze Bic pennen getekend. En ik raad u aan om ze ook van heel dichtbij te bekijken. Maar de strekking van het tonen van deze pennen is natuurlijk het feit dat Lynn met de meest eenvoudige materialen een hele bijzondere wereld voor onze ogen tevoorschijn kan toveren. Een wereld van organismen en organen en vogelbotjes en die hoe apart van elkaar ook. Als je kijkt naar de koralen geloof je onmiddellijk dat zij heel direct met elkaar te maken hebben. Het mysterie, ik zei het al, is niet de pen. Het mysterie ligt natuurlijk niet in die Crystal Fine pen en het mysterie ligt niet in de lens van de camera of van het bijteltje, wat het papier, wat het speksteen bewerkt. Maar het mysterie ligt natuurlijk uiteindelijk in talent. In vakmanschap, in technische vaardigheid. Je moet namelijk als kunstenaar iets kunnen. Je moet een technische vaardigheid hebben. Maar je moet als kunstenaar, even belangrijk, je moet iets te vertellen hebben. En ik geloof dat Lynn beide zaken in ruime mate tot haar beschikking heeft. In al haar werken verweven die grote verhalen, als je het klinkt, die grote verhalen van het ontstaan van het leven. Maar al die grote verhalen, die verweven zich, en hoe kan dat natuurlijk ook anders, die verweven zich ook met het persoonlijke. Ze hebben allemaal ook iets autobiografisch in zich. En hoe kan het ook anders? Ze gaan niet alleen over hoe het leven zou kunnen beginnen, maar ook hoe het leven is. Het gaat ook over afscheid nemen of over naar een foto zoals die. Het gaat ook natuurlijk over opnieuw beginnen. Lynn ziet in landschappen iets wat wij nog niet hadden gezien. En nou een gewetensvraag aan u. Dacht u dat die gele bolletjes daar in dat landschap gefotoshopt zijn? Voor u nou heel goed nog gaat kijken, wil ik, en iedereen, want ook dit, bekijkt het vooral in de detail. Maar voor we dat gaan doen, wil ik u uitnodigen. Ik heb geen glas, sommigen van u wel, maar wie het niet heeft, maar even in gedachten.
Want ik wil dan hierbij een toast opbrengen op de tentoonstelling, op Lin en natuurlijk op Langarp en Company.